persoonlijk vragen, wat is jouw naam, waar kom jij vandaan, ben jij getrouwd, hoeveel kinderen heb jij, waar woon jij? Mijn naam is Hon, ik kom uit Eritrea, ik ben 25 jaar, ik heb 3 kinderen en ik woon gewoon op straat. Wat vervelende man, en wat is de naam van jouw kinderen dan? De grote jongen postcode, de andere station en de kleine hemd is gewoon huisnummer, zeg maar. Vervelende man, jij bent gek. Ik vind jou ook waag.